Dit keer nemen we een kijkje in mijn craftroom. Ik laat je zien wat voor dingetjes ik heb gebruikt om er een mooi kamertje van te maken. Ik hoop dat je me een beetje kunt verstaan, want mijn stem is een beetje weg. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en wat fijn dat je kijkt. Ik heb een lekkere deze stem, dus het wordt een gezellige opname vandaag. Veel plezier met kijken. Hier zie je aan de muur Variera alleshouders hangen van de IKEA. Daarin bewaar ik mijn vinyl en mijn papier. Dan heb ik overal in mijn kamer mijn werkjes opgehangen. En dan zie je hier mijn bord met daarboven een plankje, een soort boekenplankje van de IKEA is dat. Daar kun je je boek op plaatsen. Alleen ik heb die gebruikt om mijn verf op te plaatsen. Het is een heel smal plankje. En daaronder hangt dus mijn pechbord, om het zo te zeggen. Deze heb ik zelf gemaakt door naar een doe-het-zelfzaak te gaan en daar een bedbodem te kopen. Toen heb ik gekeken naar hoe groot ik hem wilde en heb ik er een randje afgezaagd. En vervolgens hang ik daar dus van alles en nog wat in. Er past precies van die IKEA stokjes in die je gewoon gratis bij de IKEA kan halen. En aangezien het vinyl er dan nog afviel, heb ik er gleufjes in gemaakt. Kijk. Dan bleef het beter hangen. Niet bij allemaal, maar bij sommige. En je kunt hem zelf verven in de kleur wat je wil, want normaal gesproken zijn deze bruin. Dan heb ik hier in de hoek een klein kastje staan met allemaal van die kleine bakjes. En daar zitten dan kraaltjes in, bedeltjes en noem maar op. Allemaal van dat soort dingen. Dan zie je hier al een klein beetje mijn uitzicht naar de buitenkant. En natuurlijk staat de Cricut Joy heel even alvast aan het werk. Met daarboven mijn camera die ik daar altijd op hang. Dan ga ik nog heel even hier opzij. Want ik heb gewoon een heel groot bureau gemaakt. En dat zijn eigenlijk gewoon kastplanken. Volgens mij waren die, ik heb 2 jaar geleden gekocht ongeveer, waren €15 ongeveer. En daar heb ik gewoon een lange plank mee gemaakt. 1 hele plank en daarnaast nog eentje. En die gewoon tegen de muur bevestigd. Dan staat daar, waar die Cricut staat, is een Kallax bureau. Die staat dus vast aan zo'n Kallax vakkenkast. En daarin staan eigenlijk al mijn spulletjes. In bakjes, in dozen, in van die ordnerbakken. Het kan allemaal. En ook daar zie je weer werkjes staan. En die heb ik gewoon gelabeld, niet met de Cricut Joy, maar gewoon met een labelwriter. Want dan vind ik wat sneller gaan en wat makkelijker. Er staan ook van die kleine bakjes. En dan kan ik precies alles vinden wat ik nodig heb. De manden voor wat grotere dingen. En dan staat er naast deze kast nog een kast. Met ook allemaal gelabeld en bakken. Alles wat je kan vinden. Boeken, knutselboeken. En daarbovenop nog wat werkjes. En dit is dan ongeveer mijn knutselkamer. Wat ik dus eigenlijk voor elkaar heb gekregen met vrij weinig geld. Want de IKEA kasten, de Kallax kasten, zijn allemaal gekocht via Marktplaats. Dan heb ik nog van die kralenbakjes die je bij de Action kan kopen. Deze bakken komen ook bij de Action vandaan. Want dit randje is voor de kinderen. Dan kunnen de kinderen ook knutselen. En overal staat gewoon opgeschreven wat erin zit. Door middel van het apparaatje. En natuurlijk staat er ook een pop voor de kleding te naaien. En het mooiste is natuurlijk het prachtige uitzicht. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.